Hoi! Vandaag ga ik voor jullie de kasten van Elf reviewen. Ik heb een tijd geleden een bestelling gedaan bij Make-up Masala. En toen heb ik een heleboel kasten besteld van Elf. En vandaag ga ik jullie laten zien, vertellen wat ik ervan vind. Ik heb kasten van de Studio Line. Dat zijn deze. Deze kasten kosten $3 per stuk. Dit is de Complexion Brush. En dit is een hele zachte kwast. Hij is echt super zacht. En hij is perfect voor het aanbrengen van bronzer. Omdat de haartjes zeg maar niet zo dicht bij elkaar staan. Het zijn ook niet belachelijk veel haren. En je dus zeg maar niet een hele goede dekking krijgt. En dat is perfect voor bronzer. Want je wil, dat is perfect voor bronzer. Want als je bronzer aanbrengt en met een hele dekkende kwast, dan krijg je van die bruine streep op je gezicht. Dus deze is er echt perfect voor. Ik heb hem echt dagelijks gebruikt. En ja, hij is nog steeds heel lekker zacht. Dus de Complexion Brush van Elf. Die vind ik echt heel erg fijn. En ja, je zou hem eventueel ook voor losse poeder kunnen gebruiken. Zeg maar gewoon voor losse poeder. Alleen, hij dekt dus niet echt. Dus ja, of dat nou echt zin heeft. Het is gewoon een perfecte bronzerkwast. Dus hier ben ik erg blij mee. $3, dat is $2,50 of zo. $2,20. Ik weet het niet. Maar in ieder geval echt super goedkoop. Daar heb je een hele fijne kwast voor. Dan heb ik nog de blush brush. Dus kwast voor mijn blush. Ja, wat me echt heel erg opviel is dat deze zeg maar best klein is. En hij is zeg maar ook recht. Dus niet rond. Zoals bijvoorbeeld deze kwast van Eco Tools. Die is wel, ja, is ook vrij recht. Maar hier kan je ook makkelijker, zeg maar, ronde bewegingen mee maken. En dat kan hier eigenlijk niet mee. Dus aan de andere kant is het wel heel erg handig ook voor shape en contour. Kan je heel makkelijk, zeg maar, mee aanbrengen. Maar aan de andere kant vind ik het wel lastig om blush mee aan te brengen. Omdat je dan, ja, je moet toch wel weet het zo doen. En vooral het rondjes draaien, dat vind ik het fijnst. Maar dat, ja, het werkt hier niet echt mee. Dus ja, het is wel een prima kwast. Maar ja, ik breng toch liever blush aan met deze kwast. En deze is dus van Eco Tools. En hier komt binnenkort ook nog een review over. Maar over het algemeen ook $3. Het is wel gewoon een prima kwast. En het ligt er gewoon aan hoe jij het liefst blush aanbrengt. Dus misschien dat het voor jou wel prima werkt. Dan heb ik nog van de Studio Line de Eyeshadow Sea Brush. En ik dacht dat het gewoon een oogschaduwkastje was. Maar hij is, zeg maar, de haartjes zijn vrij stevig en ze komen, zeg maar, in een puntje samen. En daardoor is hij echt super handig voor het aanbrengen van oogschaduw onder je oog. Omdat het brengt, zeg maar, een beetje een vrij dik lijntje aan of zo. Het is, ja, ik zou niet, zeg maar, kunnen zeggen van, ja, je doet oogschaduw en je gebruikt hem als eyeliner of zo. Dat kan niet. Maar ja, het is gewoon echt perfect voor onder je oog. Ik vind het echt super handig. Ik kan super makkelijk ook onder de wimpers. Want ik heb heel vaak nadat ik oogschaduw, nadat ik mascara heb aangebracht, dat ik toch wel best wel wat zwarte stipjes hieronder zit. En dan kan ik de oogschaduw weer afhalen. Maar met deze kan je dus nadat je mascara hebt opgebracht nog perfect oogschaduw aanbrengen. Omdat je niet tegen de wimpers aankomt. En met andere kwasten kom je wel tegen de wimpers aan. En dan zit er dus oogschaduw aan je wimpers. En dat is helemaal niet handig. Dus ja, dat vind ik perfect daarvoor. En je zou eventueel ook een beetje oogschaduw hier gewoon kunnen aanbrengen. Maar ja, omdat hij zulke stevige haartjes heeft. Ja, dat vind ik ook fijn. Ik was ook $3. Nou, dan heb ik nog kwasten van de gewone lijn. Deze. En die zijn allemaal $1 per stuk. Dus dat is helemaal niks. Nou, als eerst heb ik de foundation brush. Die is ook heel zacht. Maar ik heb hem, zeg maar, nog niet heel erg vaak gebruikt. Omdat ik op dit moment heel erg bukkels heb. En ik dus, zeg maar, echt een super goede dekkende foundation moet hebben. En ik gebruik dus nu een soort foundation in een vaste vorm meer. Van Gouache. Er komt nog een artikeltje over die foundation. En dus daar is hij niet echt geschikt voor. Maar voor vloeibare foundation is hij wel erg fijn. En ja, hij is heel erg lekker zacht. Alleen ik vind dit soort kwasten wel heel erg moeilijk om schoon te maken. Want het gaat allemaal, dat heb ik ook met mijn concealer kwast. Het gaat allemaal heel erg tussen de haartjes in zitten. En dat krijg je er bijna niet uit. Maar
je moet met zo'n kwast wel uitkijken dat je zeg maar niet strepen krijgt op je gezicht. Je moet het echt een beetje opdeppen. Maar ja, dit vind ik ook een fijne kwast. Is gewoon prima. Dan heb ik de oogschaduwkwast. Deze was niet gekomen. Ik heb zeg maar al deze kwasten besteld bij Make-up Masala. En er is best wel wat gedoe aan vooraf gegaan. Ik heb eerst alles besteld. Toen bleek dat een deel van de dingen die ik had besteld niet op voorraad waren. Dus die kwamen achteraan. En een paar dingen daarvan waren de oogschaduwkwasten. Maar ik had twee oogschaduwkwasten besteld. En ze had dus alles er achteraan gestuurd of het niet op voorraad was. Maar er zat maar één oogschaduwkwast bij. Terwijl ik het twee had besteld. Dus uiteindelijk heb ik drie pakketjes van haar gekregen. Eén met de grote bestelling. Twee met de dingen die niet op voorraad waren. En drie dus met alleen nog deze oogschaduwkwast. En in het filmpje dat je ziet dat ik de dingen uitpak en zo, had ik hem niet eens door dat ik hem niet had. Omdat ik had zoveel besteld. Toen later dacht ik van, maar waarom heb ik eigenlijk niet deze kwast besteld? En toen zag ik dus dat ik hem wel had besteld. Maar dat hij gewoon niet was gekomen. Maar goed, nu heb ik hem dus. En ik vind hem geweldig. Echt, nu telkens als ik oogschaduw moet opbrengen, pak ik deze kwast. Omdat, ja, hij is gewoon zo fijn. Echt, de vorm is perfect. Ik heb, zeg maar, nog een oogschaduwkwastje die is wat kleiner. Maar die is weer te klein. Dan heb ik nog een die is wat groter. Maar die is gelijk zo groot. En, zeg maar, elke oogschaduw die je ermee opbrengt, gaat heel erg korrelen. En deze is gewoon echt perfect. Ik vind het zo'n fijne kwast. Die kan ik echt iedereen aanraden. Hij is ook echt heel zacht. En voor $1. Gewoon $1. Daar heb je gewoon zo'n kwast voor. Nou, ik vind hem echt geweldig. Dit vind ik een hele fijne kwast. Ik heb mijn oogschaduw er nu ook mee aangebracht. Ja, dit vind ik echt een topper. Ik heb even wat moeite moeten doen, maar ik heb hem binnen nu. En ik vind hem, ja, ik vind hem heel erg fijn. Dan heb ik nog de angled brush. Of ja, angled, ja, eyeshadow brush. En ja, ik weet niet echt wat ik hiervan moet denken. Hij is gewoon prima, maar hij is niet echt bijzonder. En ja, ik kan wel gewoon oogschaduw aanbrengen, maar ja. Ik heb hem nog niet heel erg veel gebruikt. Er is niks mis mee. Het is gewoon een prima kwastje en voor $1 zeker ook. Het is gewoon, ja, ik weet niet. Ik pak hem niet zo snel, omdat ik hem ja, misschien toch een beetje klein vind. Maar ja. Ja, dat is gewoon. Dit is gewoon een prima kwast. Dus ja. Niks mis mee. En de blending kwast. Die vind ik ook super fijn. Mijn vorige blending kwast was echt enorm. Dat laat ik ook in het filmpje zien dat ik de spullen krijg. Deze is echt perfect. Ik heb hem nu ook mijn oogschaduw ermee gedaan. Ik gebruik hem nu echt dagelijks. En ja, hij is heerlijk zacht. Hij blendt goed. Het is gewoon fantastisch. Dus ik ben met alles echt super blij. Echt. Oh, gewoon niet te geloven. Al deze kwasten. Gewoon $1 per stuk. En deze $3. Dus ja. En ik ben gewoon echt super tevreden. Ik bedoel, ik had hiervoor kwasten van Coastal Sands. En dat vond ik toch niet alles. Maar ik ben hier echt heel erg blij mee. Dus ik kan het iedereen aanraden. En ook al is er wel op misgegaan bij Make-up Masala. De service is gewoon uitstekend. Ik heb gratis goodies gekregen van haar. Ik heb dus gratis wimpers gekregen. 2 paar. En gratis nepnagels. Ze heeft alles erachteraan gestuurd. Wat ik miste. En dus ja. Er kan natuurlijk wat misgaan. Ik geloof dat zij er eentje dat bedrijf runt. En dus ja. Wat dat betreft. Ik vind de service super. Ik hoef ook geen eens verzendkosten te betalen. Dus ja. En ja. De 11 kwasten dus. Toppers. Je kan ze dus bestellen bij Make-up Masala. Je kan ze ook bestellen vanuit Engeland, maar dan zijn de kosten duurder. Dat moet je even opzoeken. Dan zijn ze geloof ik 1,5 pond per kwast. Dus dan ben je ongeveer €2 kwijt per kwast. Nou, dat is nog niet veel natuurlijk. Maar ik zou vanuit Amerika bestellen via Make-up Masala als ik jou was. En nou ja, dat is dus mijn review van de 11 kwasten. Doei! From A to Z.